Een nieuwe lente en een nieuw geluid. Ik wil dat dit lied klinkt als het gefluit dat ik vaak hoorde voor een zomernacht in een oud stadje langs de watergracht. In het huis was het donker, maar de stille straat vergaarde schemer. Aan de lucht blonk laat nog licht. Er viel een gouden, blanke schijn over de gevels in mijn raamkozijn. Dan blies een jongen als een orgelpijp. De klanken schudden in de lucht, zo rijp als jonge kersen. Wanneer de lentewind in het bosje opgaat en zijn reis begint. Hij dwaalde over de bruggen, op de wal van het water. Langzaam gaande, overal als een jonge vogel fluitend, onbewust van eigen blijheid om de avondrust. Een menig, moe man, die zijn avondmaal nam, luisterde als naar een oud verhaal, glimlachend. En een hand die het venster sloot, talmde een pose. Wel de jonge vloot. Toen werd het stiller en een wolk van licht begon te drijven op het zeegezicht. Dicht bij de wolken waar een witte schaar van jonge winden zat te lachen. Daar werd alles zwijgend. En een gele boot kroop uit de nevel. En daarin school rood vooraan en voor het linnen zeil. Een kind. Wee. Wee mij nu mijn hart mij overwint. En mijn stem stom slaat. Nu dit nieuwste woord geboren werd. Er is iets dat bekoort in ieder ding. En die dat weet. Hij gaat altijd langs vaderen. Door jong gras en laat zij nog zijn voeten koel in dauw van wei. Voor hem is nimmer nevelig, maar een mei van kinderen en een stroom van bloemen waar zijn woning is. En zo is het ook mij. Maar dit kind was louter, niets dan lieflijkheid. Het zat zo stil te staren. Zo verblijd blonken haar ogen in het schaduwlicht achter het zeil. Zo bloosde haar gezicht. Zo mooi, zo zacht was ze. Een rozenblad, geblazen door de warme boswind, dat de beek afloopt onder de hazelaar. En dan tussen de lage weiden, waar het groen is en de hoge hemel blauw. Zie je, ik hou van je. Ik vind je zo lief en zo licht. Je ogen zijn zo vol licht. Ik hou van je. Ik hou van je. En je neus en je mond en je haren en je ogen en je hals waar je kraagje zit. En je oren met je haar ervoor. Zie je, ik wou graag zijn jou, maar het kan niet zijn. Het licht is om je. Je bent nu toch wat je eenmaal bent. Oh, als ik dood zal zijn, kom dan en fluister iets liefs. Mijn bleke ogen zal ik opslaan en ik zal niet verwonderd zijn. En ik zal niet verwonderd zijn. In deze liefde zal de dood alleen een slapen gerust. Een wachten op u, een wachten zijn. Een enkele is er die zich zet en luistert naar het eeuwig wisselend, eeuwig eender lied van de boom. Die der sterrenglans verduistert, luistert en weent en peinst
maar wanhoopt niet. Zolang tot zijn hart van het ruisend klagen de diepe, lang verzwegen zin verstaat. En hij voelt van zijn polsen touwde jagen, getemperd tot wijzer en stiller maat. Zij zijn het, die uit de stekelige schalen pellen de blankheid der binnenste pit en met hun sterke tanden haar vermalen, al maakt de wrangheid soms hun lippen wit. En allengs voelen zij hoe door hun wezen een nieuwe kracht zijn klare hulp begiet. De kracht die in de mens nooit komt gerezen dan uit de bittere spijs van groot verdriet. Zo vaak bracht zij mij weg wanneer ik ging, en zeker zal zij wachten op mijn komen, zo ik ontwaken mocht uit deze dromen en intreen schuchter tot een nieuw begin. Ik kan niet denken hoe dat wezen zal. Een weerzien zonder ogen, zonder zinnen. Maar ik weet dat zielen elkaar beminnen en erkennen en dat onhoorbare val van haar ziel naar de mijne mij zal geven de heerlijk warme, de ontroerde rust van thuis te zijn, die voor mij werd geblust toen de moeder gleed uit mijn aardeleven. Ik weet dat zeker. Zo de dood niet is vernietiging, maar overgang, alleer ik verder streef in een wijder sfeer, mijn hart zich laven zal van lang gemis en voelen blij hervinden na de scheiding en de vertrouwdheid en de koestering. En daarom is voor mij lichtneveling om het uur van de donkere overglijding. O goede dood, wiens zuiver pijpen door het verstilde leven boort, die tot glimlach van begrijpen alle jong en schoon bekoort, voor wien kinderen en wijzen lachend laten boek en spel, voor wien maar verkleumde grijzen huiveren in hun kille cel. Mij is elke dag verloren die uw lokstem niet verneemt, want dit land van most en koren is mij immer schoon en vreemd. Want nooit beurde ik hier te drinken het water dat de ziel verjongt, of van dichtbij hief te klinkend verre wijsje dat gij zongt. Alles schoon dat de aard kan geven blijkt een pad dat tot u voert. En alleen is leven, leven, als het tot een dood ontroert.